Als je morgen schreeuwen van de Oldenhoven gooien we plat, want het is maar een bult steen, en zo geluid die hij natuurlijk altijd, dan staat er heel Leeuwarden op zijn kop. Nou, vergelijk het maar een klein beetje met Saalenskaven is een heel klein stukje Oldenhoven. Het heeft het gevoel van een Leeuwarder in zijn eigen stad. Voor de meeste Ljouters is Saalenskaven een begrip. Zo'n 3 jaar is het complex eigendom van de gemeente Ljout. Signalen dat het Seelencentrum plakmeidje maat voor de nijbouw van appartementen zit een groep Leeuwarders in het verkeerde kielsgot. Actie dus, want Skaaf moet blijven. Wij stappen naar de gemeente, wij willen het op de agenda van de raad hebben en wij willen verdedigen waarom Skaaf met Bleeuwen en de gemeente zich daar moet voor hard maken. Dat willen wij. Oud-eigenaar Frans van der Borg hier jarenlang een muziekstudio in Skaaf en organiseerde muziekmanifestaties. Hij koe het financieel net balwerkje, maar nevens hem binnen de voor het theater zelfs nog volop mogelijkheden. Het is hier natuurlijk ook een laagdrempelige voorziening. En dat is natuurlijk voor al die amateurclubs, zangverenigingen en wat hier allemaal is. En beginnende bandjes is er altijd een mogelijkheid om hier te beginnen. Bij de eind van Saalenskaaf zou op dat een eind komen aan het oudste theater van Ljout. 1997 het Van der Wielen, Gerrit van der Wielen, die is timmerman wie het een salesje iepenen en dat het we uitbreiden. En in 1819 kon hij in zijn tuin een grote concertzaal bouwen en toen begon het echt te draaien. Intussen houden 5000 mensen achter de actie te staan. Rietslid Piet van der Wal is blij met het burgerinitiatief. Nijbouwplannen op deze locatie binnen nevens hem net nodig en mij net ten koste gaan van het voortbestaan van Saalenskaaf. Ja, en Saalenskaaf vervult zo'n belangrijke functie, niet alleen op theatraal gebied hoor, maar ik heb er nog, en dat gebeurt nog steeds, mijn examens van de middelbare school hier in Saalenskaaf gedaan. Ik heb hier Chuck Berry 2 keer zien, hè, de Einstein van de rock'n'roll muziek. We hebben dit theater hier gratis. Als dit weggaat, krijgen we nooit weer terug.